Van harte welkom bij de 28e aflevering van Beleef Kerkrade televisie. Het kennen we maar schon weer zien. Ik keer gewoon rendend, ook wel eens doorsteund van hij, onder het scherm, voor het activiteitencentrum Kerkrade in de Kasper Sprokelstraat. Die vieren dit weekend hun 40ste verjaardag en voor maken u hij de uitzending ziet Ingermich al een stuk van een jaar van de werkplaatsen waar de lui de cliënten, zoals ze dat noemen, aan de slag kennen. Voor hun trekken naar binnen en wat kan er door allemaal zien? Van de volgende gasten u, door Fred Swatsky over zijn oorlogsborg op zoek naar altijd. Dan komen er Guus Haas, Piet Schepers en Wil Paffen over 10 jaar seniorenzitzung. Rick Kouwman en stadsdichter Wim Heijmans over de Zwarte Kater. Huub Freuls, Loek van de Weijer en John van den Berg over de dialectlessen op de basisscholen. Roan Dritti, Joop Heuts en Reina Heitinga over kansrijke stad. En dat is een onderdeel van onze vaste rubriek. Ivana Tone en Kevin Donders van ACK, die geven er straks weer wensen immer een rondleiding. Maar voor beginnen zometeen met Nathalie Savensberg, Mirte Boymans en Ilona Smeets. Die komen ons vertellen over de Vrije Academie, de VAZO. Voorzien is binnen. Welkom, dames, in de keuken van het activiteitencentrum Kerkrade. En welkom zal ik aan Nathalie Savensberg, Ja. Mirte Boymans en Ilona Smeets. Je zit van de Vrije Academie, klopt? Dat klopt, ja. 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 En daar willen we hier alles van wisten. Nathalie, du bent directeur, klopt? Ja, ik ben directeur, ja. En het verzitten hij ook wel op een heel mooie locatie dan, want we doen natuurlijk ook heel veel activiteiten met de Vrije Academie. Ja. Heel veel creatieve en beeldende activiteiten voor oud en jong. En ja, alle lui, ook bijzondere lui, ook lui met een handicap, eigenlijk van alles. Heel laagdrempelig, dat is onze insteek. Ja, want iedereen kan zich melden die zich creatief wil uiten. Ja. Giekeren. Het enige wat ze moet zeggen is zin om het te gaan maken, gaan doen. Dat is alles wat ze nodig hebben. En moet ze nog gaan betalen of is het gewoon... Dan moeten ze nog gaan betalen voor cursussen van echt kunstprofessionals. Dat kost ongeveer tussen de 18 en 20 euro per keer. Moet ze wel een abonnement nemen, anders komen die lui natuurlijk maar voor 2 lui. Maar voor een project dat heet Samen Creatief. En dat kost 3 euro. Ja, wat is dat dan? Daar kan ze naartoe komen. Dat is dan in samenwerking met de zorginstelling in Kerkrade, Mondriaan, Levanto en Raner. En daar kan ze dan het van klei maken, het boetseren of het schilderen of diamond painten, wat ze wil. Ja. Dan voor extra eigenlijk. En dan had ze dan, ik weet niet of ze, kan ze zeggen dat ze les krijgt of dat ze ook begeleiding. Ja. Les is een cursus. Ja. Maar dan kan ze een cursus boetseren, cursus schilderen, fotograferen, noem maar op. Ja, alle kunstuitingen komen aan de orde. Ja. Leuk. Ja, heel leuk. En wat wordt zo'n ook wel? Ja, het was een hele lange term, hè? Projectleider educatie en innovatie. Precies. Kijk, dat kan ik net horen. Ja. Nee, ik ben verantwoordelijk voor ongeveer 50 basisscholen in heel Parkstad. We hebben al 20 jaar lang een kunstkeuzemenu. En dat is van oudsher ontstaan voor kunsteducatie op de scholen, kinderen in aanraking te laten komen met kunsteducatie. En dat is uitgelopen tot de cultuurbox. We hebben het magazine in jouw Glikken. Waarbij de kinderen dus een inspiratie-interview kregen, bijvoorbeeld van Ivo Rosbeek, dat is de boekbinder, muzikus van de Kerkrade hier, maar ook Lisette Wansink. En die inspireren dan de kinderen in de klas middels een filmopname. Dan gaan we interviewen, we komen bij hun toe in het atelier. Dan wordt er ook een mooie mascotte gemaakt, dat is onze huismus. Dat is de huismus. Dat is de huismus, het thema is bij mij thuis van de cultuurbox. En dan kregen de kinderen dan een cultuurbezoek wat ze uitkiezen per klas en een workshop in de klas. En dan worden ze eigenlijk in een soort van community, zowel de leerlingen als de leerkrachten, metgenomen in het hele cultuurgebeuren. En we zorgen voor een goede kwaliteit wat van neerzetten, maar wel op een hele fijne, laagdrempelige wijze.
Van de 50 schalen hebben we van 19 schalen helemaal op maat. Dat betekent dus dat voor de schaal een vraagje is neerlijk en 4 haken daarop in rond een volledige leerlijn beeldend ontwikkelen. Dus dan had het cultuuronderwijs is dan in de hang van u? Ja. In de klas? Ja, en verwerken met een heleboel diverse partners in Parkstad. En we hebben ook de botanische tuin, we hebben ook het Discovery Museum waar we met samenwerken. En via muziekschool. Ja, muziekschool. Via ons kregen die leerlingen dan een heel groot divers aanbod aan cultuuruitingen. En de schalen op maat, dat is wel bijzonder. We hebben bijvoorbeeld Veldhof in Eigelshoven. Daar werken vooral heel veel jaren met bijna dagelijks vakdocenten, beeldend, dans en drama. En dan werken we echt heel erg samen met verschillende organisaties zoals de Burgerlust, de Heemkunde, allerlei. Ja. Daar kan Ilona misschien dadelijk meer over vertellen, want het is cultuurcoach van Kerkrade. Ja, dat moet wel vergeten. En veel verbinden dat allemaal samen, die organisaties. Dus ik hou me bezig met het inhoudelijke en de cultuurprogramma's. En Ilona is de cultuurcoachverbinder. Ja, dus ik probeer het culturele veld connectie te maken met onderwijs en welzijnsorganisaties. En dan kijken we welke projecten mogelijk zijn. En met de Veldhof is dan bijvoorbeeld een expositie in de bibliotheek van Eigelshoven. Of dan met Burgerlust. Dat komt nu in januari beginnen we daar met een groot project voor carnaval. En daarnaast andere scholen die dan hoe ook... ziet dat dan in de praktijk uit? Gewoon heel praktisch. Bijvoorbeeld een expositie. Hè? Dus daar hebben ze in de beeldende les theatertjes gemaakt. Die zijn geëxposeerd in de Biep. Maar met de carnavalsvereniging een posterontwerpwedstrijd. Maar ook de medaille wordt ontworpen. Kostuums gemaakt in de klas. En die worden dan later met het kindercarnaval mogen ze een modeshow lopen. En zelf verf maken, het thema duurzaamheid. Dus dan leren ze met een kunstdocent met pigmenten zelf verf te mengen. En dan kunnen ze weer een link leggen met de RD4 of andere projecten die op school lopen. Dus het is een soort geïntegreerd totaal aan wat jullie doen voor cultuurbeleving voor kinderen. Hè? Maar ook het welzijn. We hebben bijvoorbeeld een project tegen eenzaamheid. Tezamen, wat geef jij door? En dat is we hebben workshops georganiseerd in de hele Kerkrade. En hebben mensen allemaal kunstwerkjes van 15 bij 15 centimeter gemaakt met verschillende technieken die ze dan geleerd hebben tijdens de workshops. En dat wordt nu 1 groot wandkleed. Of 3 grote wandkleden eigenlijk. En dat is toch 200, hè? Ja, 200 van deze prachtige meer dan 200. Miniaturen, zeg maar. Ja. En waar komt dat te hangen dan? Vooralsnog in het Flexieforum. Dus echt, heel veel mensen hebben meegedaan. En dat 13 december is de kerstmarkt en dan wordt het geopend. En al deze mensen die mee hebben gedaan, krijgen ook een persoonlijke uitnodiging om daar naartoe te komen. Dus dan zijn ze ook weer onder de mensen en dus het is eigenlijk veel meer dan wat je eigenlijk misschien op het eerste oog zou verwachten dat de Vrije Academie is. Hè? Namelijk, ik wil graag schilderen of ik wil graag boetseren of potten bakken. Ze zijn vooral bekend van de cursussen. Ja, precies. Maar dit gaat echt een stuk veel meer. En dat blijft allemaal werken om dat zichtbaar te maken. Voor scholen, laagdrempelige projecten, voor volwassenen. Van alles om die verbinding ook tot stand te brengen. Dat vind ik heel belangrijk. We hebben nu ook bij het Fonds voor Cultuurparticipatie een aanvraag gedaan om te verkennen wat is het begrip carnaval nog in deze tijd, bij de jeugd. We hebben natuurlijk het Carnavalsmuseum, hè? Ja, met het Carnavalsmuseum, een antropoloog. Dus dat zijn allemaal innovatieve projecten die vanzelf aandragen om ervoor te zorgen dat we hier in Kerkrade het moois kunnen neerzetten. En dat is hartstikke leuk om iets te hadden, om van iets te huren, om van de Vrije Academie iets te huren. En ik pak toch het briefje, anders dan ik een foto maken. Nathalie Salzberg, Merte Boijmans, Ilona Smeets. Veel succes met werk. Dank u. Bedankt. Merci.
Welkom bij het kerkkoor van Murje, het kerkraden van morgen. Het gaat over duurzaamheid in kerkraden en we willen dit de komende jaren herhalen. Wat ik heel belangrijk vind is, en daarvoor dit festival, en daarvoor jullie hier allemaal, om onze burgers de belang van duurzaamheid, klimaatverandering en klimaatadaptatie tussen de oren te krijgen. En eigenlijk als je het pandabeer, maar eigenlijk alle diersoorten in de wereld wil helpen, dan is het heel goed als wij mensen, we zijn met heel veel mensen, proberen om zo min mogelijk schade aan de natuur te doen. Dieren die heel ernstig ook bedreigd zijn, daar zetten wij ons voor in. En daar hebben wij een fonds voor. En het fonds, daar kunnen mensen natuurlijk hun geld aan leveren. En dan zorgen wij bij het Wereld Natuurfonds dat dit goed terecht komt en dat wij de natuur in stand houden. En ik werk nu als ecoloog bij de provincie Limburg. Dus dat past goed in het straatje bij het Wereld Natuurfonds. Kerk Rumdop is een initiatief gestart met 2 jongens kerk bij je bergje aan het Dijk. Eigenlijk een beetje, ja, je weet wat we willen doen, voor je samen kerk opruimen. En ja, eigenlijk is dat door ons geboren, kerk Rumdop. En ondertussen voor in totaal 8 initiatieven al hingen de rug. 3000 kilo als werfafval opgeruimd samen. En ja, en voor je bier, voor wel bier. Niet jaar en voor waarom je activiteiten opstaan. Ja, iedereen die wel bijdragen als vrijwilliger kan zich zeker melden. Dan kan een mailinglijst maken. Iedereen die zich bij de organisatie wil aansluiten, stuur ons een berichtje. Kan ons bereiken via Facebook, Instagram, LinkedIn, via de e-mail kerkgerumdop@gmail.com. Het bereikt ons allebei en dan kunnen we samen zitten, drinken we een tas koffie samen en dan kijken we wat we kunnen doen. Ja, dat ligt een beetje eraan wie dat ze zelf met de stroom hebben gegeven. En we combineren dat ook nog eens met onze grote verbindende factor, de blaasmuziek. Dat is gemeld. Ik ben niet dus bij het eten. Mag dat? Ja, misschien goed voor de buren. Ik neem een stuk of 3 mee. Twee zusjes. Mooi. In ieder geval, hartelijk dank dat jullie er zijn geweest. En jullie hebben hier eigenlijk al een succes van gemaakt. Dankjewel. Fred Sohatski zit bij mij dus. Fred, welkom. Doe Jezus vertellen over die allernieuwste boeg. Ja. Du bent natuurlijk van oorsprong een journalist. Zo bist du ook bekend als voor de, ik denk het Limburgs Dagbladje werk hoor, dat niet de Limburger, nu is alles de Limburger, toen Limburgs Dagblad, onder andere. Dat is enorm veel schrijven voor de pers. Ja. En, maar bist ook, zeg maar, later in die carrière Bücher geschreven. Ja, klopt. Ja. En nu ligt hij pontificaal, was het er dus die nieuwste boeg. Ik toch wel een stukje van de synopsis, hoe je dat met de ingewikkeld Grieks woording is het heerst woord over je. Een prachtig verhaal, wat zich afspeelt hij in Kierkegaard, ja. maar ook in de Tweede Weltkrieg. Ja. Ja. Kijk, ik kan nog wel vertellen, maar dan over die niet hoeven in te laden. Dus ja, het is een verhaal van eigenlijk al die Poolse lui die naar de Krieg naar Kierkegaard of naar de Parkstad zijn komen. Maar toen ben je zelf ook van Ik ben van Poolse kom af, ja. Dus het verhaal kunt uit de kringen, uit de familie en uit de vriend. Ja. Die vertelt hem nooit van wat in de Krieg passeerd wordt. Nee. Dat hebben ze afgesloten, dat hoofdstuk. En die zegt hij,
hadden zich in de heng gespuit en zijn in de koeljannen werken. Noorderhangs had die twee, hoort over Jedenburg, dat waren van Duitse oorsprong. Alexander. Ja. En van Pooltje, de dwangarbeider. Ja. Janek. Ja. En die twee vertelden hun belevingen in de Tweede Wereldoorlog. Alexander was Duits, dus die had bij de Hitlerjugend gezeten en daar had voorop geloven. En het was de bedoeling dat hij officier zou worden in de Wehrmacht. Ja. Janek had op diverse plaatsen gewerkt, had het soms jood gehad, maar meestal niet. En ja, weer een Amerikaan kwam en vanaf 44. Toen zijn die, die koeten helemaal terug naar Polen, omdat door de Rousseaus, het communisme, sterker nog, dat moeten de meeste als collaborateur aangezien, ja. Want toen ben je voor dat Duits gaan werken. En die moeten afgevuurd. Naar de Gulag. Ja. Dus, en die zijn toen geronseld uit de Hollandse koelen. De Limburgse mijnen. En zo zijn die gekomen. Dus al die Polen van der leeftijd, die zo in spierjaren 40 heen zijn komen, die had dat metgemaakt. Dat waren vaak nu die met de vinger tussen de deur zo. Die was enig. Die koeten nergens meer. Die koeten nergens, maar die had zich fantastisch geïntegreerd in de gemeenschap. En die had heerlijke gezinnen. Je krijgt gaat zo bijvoorbeeld dat ook worden. Zeker. Ja. Dus het is een verhaal, het zijn twee kerkhuizen zo enig. Ja. En het is niet jans non-fictie, het is ook deels waar. Nee, het is los van zeggen, de rode draad berust op ware feiten. Ja. Maar het is niet authentiek, want het is, ze hebben het jaar geleden wie ze aan het vertellen worden. Dus die kennen zelf niet meer, los van zeggen, duiden wat werkelijk gebeurd is en wat ze over gedroomd hadden of wat ze gehoord hadden. Dat vermengt zich dan door de jaren. Want de Janek, de leeft niet meer en de Alexander wel nog? Nee, of leven allebei niet meer? Okay. Janek is in 2000 gestorven en de Alexander in 2007. Ja. En dus toen moet het echt door met wat Oestien herinneringen kunt van... Nou, los we zeggen, de Janek had het verhaal aan Alex verteld en omgedraaid. Alex had, wie de Janek gestorven is, had een paar dingen doorverteld. Ja, nou had ze daar schon op de omslag van het boek steekt dat bankje hoor. Ja, die jongen iedere dag spaceren onder een tweeën. In het Stadspark heb ik een keer gehoord. Ja. En dat laatste bankje, daar piefde ze in terecht. En daar is ook die gedanke gekomen om zich te vertellen wat passeerd is. Omdat ze hem allebei nooit het verteld En dat is enige voor iets dat ze erover jonge kallen. Ja. Nou ja, bankje is leeg. Ze zijn niet meer door. Ja. Maar het verhaal was nog. Het verhaal was nog. En de cover van het boek had ik dat bankje. En ja, de achtergrond is dan... Dat kan brand zie je, dat kan kreeg zie je, maar het kan nog een ondergaande zon zie je. Het is maar iets herkijks, maar wat wichtig is voor mij, is die kleur op zoek naar altijd, waar de titel in staat. Dat is een soort paars, wat die Poolse dwangarbeiders moesten zich dat op de mouw van de jas of van het hemmen, een P, een paarse P. En dat is die kleur paars. Ja, en die P stond voor? Pool. Voor Polen. Polak. Ja, toen over nog niet de David Ster, maar dat die waren al voorlopers daarvan. Dat was eerder weer de David Ster. Ja. Dat is toch een bocht van je maat. Ja. Dat wist ik dan uit het kleine verhaaltje van ze vuren, dus ik kan het zeker lezen. En het is natuurlijk een geweldig cadeau voor de komende weken. Waarom? Bij dat Deurenberg te creëren. Ja. In een internationale context, maar wat dan toch een keer gewoon zich enig aanspeelt. Ja, het speelt zich een keer gewoon af. En er zijn nog genoeg Polen een keer gewoon. Tuurlijk, dat wisten die we dat verhaal kennen of een beetje maat hadden. Van de ingernamen, van de muziek, van heel veel nog. Ja. Nou, schön dat ze heen wordt. Jans, veel succes met Boog. Proficiat met Boog. Dank je. En bis ik niks een keer. Fred Zaatski wordt dat. Met op zoek naar altijd. Condition is een van de
schönste Bos der Welt, was der Herr hat gemacht. Das ist uns Kirchhof, wenn es singt ein Land, sind wir los auf der Wolke alles grau. Lassen wir singen, verdriefen sie ja. Schluss. En de Elbe zingt dan volle hoes. Het is zomer waar met zelden. Op de 11e van de 11e. Jans Kirchhof zingt daar met. De nieuwe vastelovensheid. Kirchhof, Allah. De Janse Volksstad zingt. Jede kribbelen, da jedet hey alles, der Stimmung sitzt da drin. Dat geht am Jungen, dat is so, en dat Lied, jung en oud, hat dazu geliert. In November jedet endlich los, da singen wir alle neu wie het muss. Het is immer warm met zelden. De nächste gasten aan dus gaan ook wat meer met vastelovend te maken, denk ik. En van je toch al langzaam aan het richting die 3 dol daar. Iets kunt nog wel Christmas en zo, en Sinterklaas, gelukkig. En, maar dan is het toch vlot om vastelovend. En dan kind voor groes evenement in de Rode Hal, immer op Friedrichs vastelovends. Nee, niet vastelovends, Friedrich Torvuur. Ja. Ja. En dat is de seniorenzitzung. Dus hij zit er nu Guus Haas, Piet Schepers en Wiel Paven van de Centrale voor Ouderen. En u organiseert dat al? Ja. 10 keer nu? Ja. Niet dat 10 jaar, want enig had corona een beetje streeftig de rechnung gemaakt toen, maar dat zijn de seniorenzitzung. Is dat aansteeft of wat? Ja. De bedenker. De bedenker. En wie komt dat toen? Wie jong dat? Nou, wie dat jong, dan zal er even een stukje naar voren moeten, ja. Ja, dus dat mag. Dat gaat niet anders, want in 2012 zijn we begonnen. Daar hadden we het allereerst al vrouwen door het bestuur van de centrale. Daar hadden we een comité, want je vormt een feestcomité, want we houden in 2013 het 50-jarig bestuur van de Centrale voor Ouderen. Het 60 zo. Ja, 2013 was het 60-jarig bestuur van de Centrale voor Ouderen. Daar hadden we dus een feestcomité in het leven hierover. Ja. En daar hadden we ook een organisatiecomité in het leven hierover. De doelstelling wordt om het hele jaar door gespreid en maandelijks eens een grote dingen te houden voor de ouderen van Kerkel. Dat is dus ook wonderbaar gelukt. We houden dus toen bijna alle monden in je veld. En dat voor zo te doen er vrij vroeg in het jaar, want er moet voor de sponsoren, ja, er moet voor alles en dingen. En toen is het dingen komen doen, we moeten ook voor de carnaval nog gedaan. En plotseling weer voor de zagen ze een beetje rondhouden. Dan is een soort droom gehad. Ik denk, verdomme, we noemen ze kerkgooien voor de ouderen zo doen in de Rode Hal. En dan met kerkgooidse artiesten, want we stuurden immer dat voor de wereldmuziek staat zijn. Ik zei, dan moet dat toch kennen leuken. Ik denk, weet je wat, ik hou nog al jouw contacten met de som. Ik denk, jank naar de som en dan is het met hem dat in het vuur leggen. Wie dat over denkt. Nou ja, daar worden ook enthousiast over dingen. En, maar ja, toen kwam nog hem er kijken. Dan moet er dus met de Rode Hal contact opgenomen worden. Of dat allemaal goed. Dan over de vastelovensverein van Kerkgreneur. Die of hier ook die versiering van een goede broeken bent en zo. Ja.
Daar kwam het geluid bij kijken, want de Rode Hal houdt je geluid. Dus we moeten bij je grenzen rijden. Nou, ook al die dingen gaan voor de zon kunnen regelen. Toen gaan we ook die dingen kunnen regelen. Maar ja, dan komen de artiesten. Hè. Die houden we ook nodig, want dat is belangrijk. Die andere dingen houden we je. Maar is wel lastig soms iets. Ja, lenk maar moeilijk wel. Ik kan vanzelf wel je zingen, maar ja. Nou ja, en wanneer ik dan doe, bekijk dat we dus al die artiesten je vraagt houden. En dat die allemaal, prodeo, dat je door hand, daar zijn voor u nog trots op dat het dat je lukt is. En de hand van de zitzing kunnen organiseren op de 1 februari, dat vergeet zich nooit meer. We houden 1150 man. En dat was in 2000? In 2000 terug. Ja, dat wordt de allereerste. Ja, dat wordt een feestgids, ja. Dat busje wat hij erna is gemaakt worden, dat is 1 jaar later. Daar hebben we dus de grote steun gehad van de Jo Wolfs. Dat doet bereid worden voor dat busje compleet te sponsoren. En want dat is een behoorlijk boekwerk hier geworden inmiddels. Ja. Maar dat je er dingen redden, ja, daarvoor vertellen. Ja. Wat we nog eens ding kunnen doen in 2012, dat was het volgende. Toen was ik 60 jaar getrouwd. Dus hadden we daar de receptie en op die receptie was ook de burgemeester met een complete college. En bij de Vereniging kunt er sommen zetten. Op die zitzing zetten, zing ik ganz in wijs. Dan hebben we het geen uitgehaald en dan hebben we het zo wit krijgen dat hij op een beerveldje gezegend had dat er zou optreden. Dat is een Jans boekwerkje, wat bouw, ik weet niet, werd dat huis aan huis verspreid? Nee, we leggen voorhand een oplage, handvol van 1000 stuks. Ja? En ik moet ook zeggen, ik stond dat nu vanaf de Jo Wolf dat eigenlijk niet meer gedaan. Ik stond dat nu een jaar of 5. En ik moet zeggen, ik stond dat met Jan Willem samen. Bedank ik hem ook om dat we dat samen kunnen doen. Want het is toch een Janse opgave. En laat ons eerlijk zien, we verpakken het busje. Ja, wie moet ik zeggen? Dat kunt eigenlijk ten goede volledig van de zitzing en ook van de artiesten wat optreden. Waarom? Onder dat busje houden we die zitzing niet kunnen organiseren. De sponsoren wat hij erin steunt, dat is gewoon geweldig. Ja, we vinden het een prachtig boekje. Het nieuwe zal binnen nu en 3 weken uitkomen. En dan, ja, Jutta Jumfer waren een vuur. We gaan ook in kosten? Kosten €8,50 voor de zitzing. Ze kunnen 10 artiesten vervangen aan om 5:30 met het vuurprogramma. Dat verkozen trend af, dan kan er misschien ook. En we gaan, ja, Jutta, Jacques Vinders die de presentatie. We gaan nu in een groep van Stroos gepakt, hé jongen. We gaan in een groep van... Uw regio. Uw regio. We gaan jongen van Bochers erbij gepakt. Dus, ja, Jut, en het is een Janse hoefregelerij immer. En ik moet zeggen, ongerostrij, chapeau, dat we dat allemaal door kindjes zaten. En een Jans compliment, hij en de maan, en ook aan die, hé. Want ohne ons is het toch allemaal niet te regelen en ohne onze sponsoren. Nee, want dat is toch het allerbelangrijkste. En dat als wel heel jaar, toch? Ja, want ik ben in september. Dat is het. Ben ik langzaam de artiesten aan te schrijven. Ik doe dat nu het 3e jaar. En ik moet zo zeggen, omdat het een super zitzing is, zijn we al vaak groepen bereid dat ze mij bellen van kennen voor opnemen. Ja. We willen nog niet ieder jaar dezelfde gaan en dus we maar door een relatie. Ja, maar het is alle begrip, jongen, dat kan ze rustig zeggen. Ja, en het is niet echt, het is niet op de kalender van een vaststoffensverein, het is van u. Het is een vast onderdeel op de vrijdag. Maar ik moet ook zeggen, wat er Piet zegt, van de vastelovensverein stellen zo immer jedes jaar het podium weg. Ja. Het is ook netjes, snap je? Dat is ook geweldig aan je kleine Rode Hal. Super, in principe hoeven we weinig aan te doen. En ik moet zeggen, de Rode Hal had nog ook geen wien, of was er bij de wien, dan ben ik het zo mag zeggen, qua kosten. Ja, qua kosten. Nee, die hand, was er bij de wien stuk dan niet, nee, absoluut. Maar op zich moet ik zeggen, het is een super evenement en het is ook wat er dingen juist staat. Toen merk je nu zelf, de lui wat allemaal komen, dat zijn de ouderen. Met de jongeren. Met de jongeren noemen de ouderen, noemen ze. Wat? Ja, dat ik ben door, dus al vaker weer. Dus dat is dan een mix van publiek. Ja, absoluut. Dat maakt het ook wel warm zijn. Want, en ontzettend gemütlich. En de burgemeester allemaal door. Waar de college, met zal het Jans college. Met de senioren van de stad. Bedankt voor het initiatief al nu voor de 10e keer dan. Ja. En bis in de Rode Hal. Bedankt dat hij wordt. Ik zal nog even de namen hoor. Guus Haas, Piet Schepers en Wil Paven. Ja. Centrale van ouderen. Ja. Genau. Veel bedankt ik ook dat we hem mogen zien. Ja, je door. Ja, je door. Goed zo. Hey
even uw diewertje uit Kerkrade. Ja, de morgen verstond hij dus in het hoofdkwartier van dat Sinterklaasoptocht. En hij hing, je dat Sinterklaas zich strak aandoen. Wat ik nog wil zeggen, dat is Jans wichtig, is wie speciaal het is om Jans deze intocht en daarmee een griet voor dat Sinterklaas te organiseren. Want het is bestemd Jans leuk, voor daar we heel veel pfeffernuss eten. En als je licht ziet, is het ook Jans spannend, want die pieten die zijn zo egoïst. Daar kent ze nooit van de bar. Ja, maar toch zo voet was, want trekt de kunt Sinterklaas, die gaat zich hij hingen aankleden. Ja, en dat darf niet gefilmd werden. Zo wie er kan zien, zijn er wel meer dan 20 pieten hij in de weg. En Jans veel lui zijn aan het helpen. Met peffernoten bakken, de weg afzetten en de zong van de pieten te poetsen. Ja, ohne vrijwilligers zie je dat niet. Voor junt jou weer, zodat we op ziet fertig zijn. Dan loopt u zelfs in de camerapiet met een opzocht. Och, dat kunt je. Camerapiet. Ja. Hast je een leergrultje bij dich? Wie verjezen? Mijn jod. Ik zal het even je horen, Jod. Ja, zes op. Oh, hier, kijk daar. Dat kunt Piet paniek. Mijn jod, met z'n dansen rennen. Dat is de officiële straatsmeter van ons. Oh, en dan weet ze dat het dus richtig daar is dat Sinterklaas aankunt. Mijn jod. Zo, vooral bij Jonne, is het er zoiets? Oh, ik ga nog op het zwammen. Oh, wat is het? Ja, en er kan natuurlijk van alles mis bij zo'n organisatie, hoor. Wacht even. Wat, hè? Oh, ik hoor dat Sinterklaas in op ziet kan komen. Dat zocht even wie het niet. Dat mensen niet, wat moet van nu doen? Mijn jod. Oh, wie? Hallo, hey, die wordje. Die wordje bist du een keer gehoord? Daar wil je meester, ja natuurlijk. Wat voor dat zei? Sinterklaas. Ik hoor hard problemen, maar luister, het is allemaal geen probleem. Ik ga de auto hingen het gemeentehuis staan. En ik ga dat Sinterklaas wel even ophalen. Oh, geweldig. Zullen we dat doen? Ja. Dat is niet nu jou, hè? Is goed, dank je. Dank je. Kan er vuur stellen wat er zou gebeuren met Sinterklaas niet op ziet zou zien. Gelukkig wordt er burgemeester en daar kunnen ze helpen. Ja, dus onthoud leefgänger en ouderen dat het organiseren van zo'n evenement misschien hectisch is, maar met de inzet van zoveel vrijwilligers en pieten werd het echt huwaren onvergesselijk. Voor je nog de evenementenkalender voor de maand december en daar staat natuurlijk ramvol en ik neem er een paar op en de rest kan er straks ook gewoon vinden op de website. Zaterdag 2 en 3 december is er adventsmaat om 12 uur in de botanische tuin. 8 tot en met 24 december op Tomatenkerkhof kerstpret. Vrijdag de 8 december speelt Roda tegen Jong PSV om Aroer in het Parkstad Limburg Stadion. Zondag tot 10 november je het Chevromon's Mannenkoer en Christconcert om Aroer in het Parkstad Limburg Theater. De zondag de 17e en de 24 december is Koopzondag. Christmas in Kerkhof Centrum. En donderdag de 20e tot en met de 23 december is het Clara Zuurbier en de Jacques Vindisch in het Parkstad Limburg Theater om Aroer met de show Christmas Engel. En dan gaan we nog op de 28 december om 10 uur gratis Spielparadies Winterspaß. Zoals je zei, dat is een greep uit alle activiteiten in december en daar kan je voor totaal overzicht kijken op www.beleefkerkrade.nl/agenda. Twee bijzondere heren aan de dus. Deze middag hij in het ACK in Kerkrade, namelijk Wim Heijmans, stadsdichter. Daarbij zijn natuurlijk al een soort van regelmatig terugkerende gast. Kinderhoes. Ja. En Rick Kooman als voorzitter van de Prinsenraad van de Kerkhoffse Verzoensverein. En zelf vertellen waarom dat hij zit. In dat duo. Ja, de aanlas is denk ik ganz erg bijzonder. Los voor iets beginnen inderdaad, de Wim is bekend. En het feit dat we samen zitten voor jullie dit jaar, hand voor wie jaarlijk dat voor de Jallebal organiseren. Een Jallebal, waarbij dat vuur en lik hij al Jans erg schon te zingen. Ja goed, voor die is ze bekend. Ja. Ik zal er weer morgen in zo'n beetje erheen laten kijken. De Zwarte Kater daarover uitrekenen. En ik zal daar nog iets vertellen over de Zwarte Kater zelf. Maar in ieder geval de aanlas is vooral dat voor de Wim dit jaar daar vieren. En wat misschien nog wichtiger is dat de Wim jaar had je zat om de kater in ontvangst te nemen. Tijdens onze Jallebal, tijdens het jaarlijkse Zwarte Kater diner. En dat hoffen we dit jaar op de 20 januari, hoffen we dat lijfelijk te kunnen doen. Dat kieten hem echt om je hangen. Dat kieten hem echt om je hangen.
Nu is het al dat in Amerika ook nog designated. Ja, nou, hij is uitverkoren. Ja, een uitverkorene eigenlijk wel. Want, uitverkoren, ja. Dat is nog zo'n oor. Ja, nou ja, want zeker in dit ziet van Christmas. Zeker. Ja. Ja, wat Jan Schon is in ieder geval, en misschien is dat ook wat Jan om het te vertellen, wie zo je het jeet, inderdaad, hoe zou willen. Wat ze had is verhand jaarlijks hand van een jaarverzameling, wie ik jouw verein ook een jaarverzameling had. En tijdens de Nieuwjaarsverzameling die vuurt aan hand, dan is de mogelijkheid voor jekere ex-prins, de leden van de Prinsenraad, die darf een gegadigde vuur dragen om dit jaar tijdens om het daarop volgend jaar de Zwarte Kater in ontvangst te darven nemen. En wat Jans wichtig is, in ieder geval bij de Zwarte Kater, wanneer ze hem zouden darven krijgen. Het is echt bedoeld om Enge in het zonnetje te zetten. Die zich gaat inzetten voor de cultuurkerk, voor de vastelovend. Maar vooral ja, dat stukje cultuur Jansbreed. Nou ja, en dit jaar wordt het eigenlijk unaniem. En dat kunt ook niet immer vuur. Nee. Wordt eigenlijk unaniem dat de Prinsenraad Jans hier door Wim de Zwarte Kater zou willen overhandigen. Ja. En dat heet dan ook Jans erg gewichtig heet dat. Dan hand voor daadwerkelijk, dan is de stemming niet weer. En dan in het diepste geheim, onder valse voorwenselen, werd een afspraak gemaakt. Zo ook dit jaar bij de Wim. Vrouwen een afspraak, althans, houden met de Raoul de Iertje, ex-prins, houden dat her, dat een afspraak houden. Maar vervolgens is ze vervallen worden door een aantal leden. Dat is toch ook het charmante van dit. Dus absoluut. Ja, dus... Gooi Jans verbouwereerd, dat moet ik zeggen. En mensen het nu zelf of zo moesten vertellen, want we kennen die natuurlijk als een... Du bist eh nicht auch mal ein bescheidener Mann, darf ich mal sagen. Ja, maar du stehst nicht so hier in het lid van de Kamera. Ik bekijk hier de dingen van een afstand. Ja. Als je nou iets naar een schilderij kijkt, met zo'n schilderij wilt zien, moet ze niet met de naast erop zitten. Nee. Dan moet ze afstand nemen en dan kent ze ook het verhaal hinger. De dingen zien. Hinger, alles zit een verhaal. En wenn ze nu van afstand nu naar zichzelf kijkt, wat denk je waarom dat er Wim de Zwarte Kater uitgekregen? Ja, ik denk bij BBC of hetzelfde in verband met de cultuur. Maar ik ga het eigenlijk al vanaf een kindert ziet. Dat ik allemaal zo naar je voelde dat ik verhaaltjes toen geschreven. Alleen, wat mij toen ook erg stuurde als kind, ik hou maar streven door de meester in die verhaaltjes door. Omdat ik spelfouten maakte. De jongen niet om het verhaal, niet om de inhoud. Maar om de fout. Maar dat is een roer toch al hoe in mijn leven, toen had ik maar schoolmeester willen worden. Van hoe is die beleving. En de jongen me niet om mij te presenteren, om de boes te zien, maar het jongen me vooral om voor het verhaal verbinden. Maar dat is de kinderen dus niet allemaal afgerekend op. Nee, ik ga me natuurlijk wel wie schoolmeester wordt, de kinderen rechten en taal die volgens de regels, maar door nerven, vooral op de Blijde Boterschool in Trodukerveld hebben we zoveel ruimte voor creativiteit. Ja. En daar had ik een bijzondere rol gespeeld. En ik denk ook dat er een stuk uitstraling door is, dat jullie mij kennen. Daar hoef ik niet voor op de maat te staan. Nee. Ik. Dat is het zonne. Ja, dat is ook werkelijk het zonne. Ja. En dan... Ja, en de bewaart natuurlijk ook wel een van de belangrijkste schatten die we handheen kregen als spraak. Ja. Ja. Maar er zit natuurlijk in een boek op de haverkist. Maar door je ook om beleven, centraal. De laatste raaf, niet zoveel over schriefwieskallen, want dat is ook een belemmering voor veel lu. Ja, en dat je laatste raaf horen en van hoe die beleving kent ze nog veel opbouwen. En dat vind ik ook met de dialect dat het zo is. Ja. En hoe het had, zou ze ook nog Zwarte Kater krijgen. Genau. Dat prins, of moest ze nog krijgen. Maar het is... unaniem nog Prinsenraad zegt, dat is hem. Dan staan ze echt in het middenpunt in de Rode Hal, dat 20 januari. Zo ervaar ik door. Ik heb een podium geschonken. Ja. En met z'n dat ik zoveel reacties aan krijgen. Allemaal jullie die gunnen en jouw keuze vinden, dat deed ik natuurlijk. Ja, natuurlijk. En daarbij kan ik dan staat ik dan ook een podium krijgen om te kunnen vertellen waar ik verstond in mijn leven. Voor verbondenheid. En zeker door verbondenheid in spraak, in generationen. En dan kan ik toch in de Rode Hal
werken over een fysiek podium. Ja. Waar ik dat en ik kan al nu komen volgens mij, of niet? Ja, voorhand zeker nog voorhand zeker, dus je het reclame maken darf ik zeker nog. Voorhand nog je kaarten, maar wat wichtig is, du zegt van, ja, du pikt een podium en dat krijg je ook Jan schon, maar het is denk ik ook Jans wichtig dat voor Louis dich in ihre hoorde, maar ook echt daadwerkelijk erbij stilstond. Ja. Wat zal alle nieuwe doorgas voor die moederspraak van ons en dat vast weet je worden. En dan zeker die verbinding tussen jong en oud, wat ze dus op de dag voor u bezig was, ja dat maakt dat je Jans echt wichtig is. Ja, en kan ze nog één minuut vertellen over wat de Zwarte Kater is? Ik denk is eigenlijk ook de weinig nu wist wat nu de oorsprong. Ja, nou ja, het is eigenlijk tweeledig. Er zitten twee dingen in verbonden. Dat is het Zwarte Loor, wat ze has is, daar is stadsprincipe van Kerkrade, daar is voorop je met de vaste lovend. En dan is er bij je met Escher Mietwoord. En dan is dat Zwarte Loor spreekwoordelijk door. En dan is natuurlijk dan nog een beetje de kater, dat ze erover haalt van ja, het is voorbij. Nou, dat hangt verbonden in het embleem van ons als Prinsen, de Zwarte Kater. En dat kreeg alleen maar de stadsprins van het afgelopen jaar, dat keet hem moest direct. En enkel per jaar maken we dat aan een wichtige kerkruitje, zodat ze het wat zagen. Daarvoor willen we hem ook met zeggen. En ja, dit jaar een hele waardige drager. Ja, en dat Zwarte Loor is er nog lang niet. Zeker niet. Dus voorzien u hier, zal ik noemen, aan der camera, hier tot 20 januari in de Rode Hal. Bij de 66e Jallebal. 6x11 jaar. 6x11 jaar van de Prinsenhof Kerkrade. En met als in het middelpunt Wim Heijmans. En dan met de Zwarte Kater. Genau. En dan werd om 10 uur dan de dichterlijke woorden, het tarfje dans werden, klinken dan. Ja, natuurlijk, en dan, voor de 66e keer. Genau, voor de 66e keer. En dan swingt Kerkrade zich langzaam de vastelovend in. Schön dat hij wordt. Ja, ja. Heel veel plezier. Dat 20 januari. En ik denk dat voorzien. We gaan naar je festival. Ja, zeker. Dat is toch schön. Oké, dankjewel, jongen. Dankjewel. Gewoon. Je lietser sterenbel. Slingeren, kietje kietje. Vleugelen, engelenzus. Christmentje, ho ho ho. Drieëndozen tingeltangelen. Zich dul en lu komen, gewoon omdat het schön is. De wereld op Kingermoos. De geschichte verteld werd van een kind, van deren, van pap, mam, van lu op de vlog. Het bezongeren van engelen. Het schöne van der kitsch. Gewoon omdat het nötig is. Ik zie dich. Gewoon omdat ze schön bist. Het schöne bist.
als het zo doorgaat, wordt het onhoudbaar. Maar daarom zitten we ook met z'n allen bij elkaar. Ja. Het vraagstuk is geen probleem van de ouderenzorg, het is een samenlevingsvraagstuk. Maar we moeten echt gaan onderzoeken waarom we hier zijn terechtgekomen. En in dat onderzoek gaan we ook leren welke mechanismen er zijn om er tussenuit te komen. Het gaat in elke samenleving uiteindelijk om mensen die een zwakke positie in de samenleving hebben. En daar doen wij veel te weinig aan. Wij mochten als kerkraden vandaag jullie gastheer zijn. En dat hebben we met veel genoegen gedaan. En dus het wie-onderwerp, wat er in zit van onze elke aflevering. Nu zit hij Reina Hettinga van de GGD ja. En Joep Heuts van de gemeente Kerkrade. En die ons vertellen over Jans bijzonder project, dat heet de kansrijke start. En nou ja, dat kennen ze zelf natuurlijk in allebei zo uitleggen. Reina, de kansrijke start. Vertel. Ja, ik ben van de interventies van de programma's Voorzorg en Stevig Ouderschap. En dat is voor aanstaande ouders, gericht op jonge ouders. En dat is een intensief huisbezoekprogramma, voorzorg is dat. Ja, daar hebben ze wel een aantal criteria voor nodig om over een aanmerking te komen. Ja. Maar het gaat om vrouwen in een kwetsbare situatie, dus die veel problemen hebben. Ja, ja. En is dat een onderdeel van, is dat kansrijke start of is dat een onderdeel weer over? Ja, je kan kansrijke start uitleggen. Dat wordt goed in de gaten. Ja. En de onderdeel van de kansrijke start is voorzorg. Een project van de gemeente waarschijnlijk dan. Ja, nou ja, Kansrijke Start is een landelijk programma. Oh ja. Wat wij hier in Parkstad en in heel Zuid-Limburg hebben uitgerold. En dat is in feite een ondersteuning voor aanstaande ouders en zeker voor ouders in kwetsbare situaties, die we ondersteuning bieden tot hun kindjes een kansrijke en goede start kunnen maken in de leeftijd van de zwangerschap tot en met dat ze 2 jaar zijn. Ja, en dat valt dan onder de gemeente? Dus de 16 Zuid-Limburgse gemeenten hebben dat allemaal uitgerold, dus de gemeente Kerkrade onder andere ook. En juist hier in Parkstad vinden wij dat zo belangrijk, omdat de gezondheidsachterstanden hier in Parkstad zijn best groot, zeker in tegenstelling tot andere regio's. Ja. En ieder kind heeft zo zijn recht om die kansrijk ook die goede start te kunnen maken. Dat is bijna zonder twijfel. Hè? Ja. En wie ziet dat dan in de praktijk? Hoe gaat dat? Nou, ik ben jeugdverpleegkundige op het consultatiebureau en hier in Kerkrade is ook een consultatiebureau. Zeker. En dan ga ze dus bij de aanstaande moeder op huisbezoek. Ja. En dat start ook al in de zwangerschap. Terwijl ze een goed contact met die moeder opbouwen. Zo enig zo vroeg mogelijk, wat ze dat doen. Ja, en dat loopt dus door totdat het kindje 2 jaar is. Dus het is echt wel een hele lange tijd. Ja. En dan is het belangrijk. Dat is een onderdeel van het gezin eigenlijk. Ja, dus steeds naast de ouder. Dat is inderdaad wel heel erg belangrijk. En soms ga je ook met naar afspraken of naar de verloskundige. Een moeder heeft me ook wel eens gevraagd, die had echt nemens om zich heen. Die heeft me wel eens gevraagd om bij de bevalling aanwezig te zijn. Dus toen de eerste weeën zich aandienden, ben ik erop gaan halen. En dat deed ze ook? Ja, dat huurt bij voorzorg. Ik ben voorzorgverpleegkundige. Dus dat moet echt een hele echte vertrouwensband moet ze hebben eigenlijk. Ja, dat is wel heel belangrijk. Ja. Dus jij is ook goed van de hartewens van de moeder. Hè? Te proberen dat ze ook open staat voor verandering. Hè? Het zien vaak mensen met, wat ik zei, heel veel problemen. En dan probeert ze er wel dingen in op te lossen, in te veranderen. Dus de geest uit van de hartewens. Dus als een moeder nu bijvoorbeeld heel graag een opleiding wilt gaan volgen, kijk ze met hun samen van wie kan voor dat regelen? En wat hebben ze daarvoor nodig? En wie zien ze dat zelf voor zich? Dus inderdaad, dus
daarnaast. Ja, en dan ook in alle facetten, wenn ik dat zo huur van die. Dus, De zwangerschap. Dus niet alleen misschien de medische of lichamelijke kant ervan, maar ook dingen wie een opleiding en wie ziet de toekomst uit. Financiën, ja, huisvesting. De kieks hebben eigenlijk een beetje voorbeeldgedrag. Ook het houden aan afspraken, op tijd komen. Ja, dat zien wel dingen wat sommige van die jonge dames moeite met hebben. Dus daar was ze eigenlijk een voorbeeld in. En gewoon wat voor normale omgangsvormen nemen eigenlijk. En het is best, ik weet niet of het goede woord is, maar dat moet ze maar zeggen. Het zijn ingewikkelde situaties. Ja, ja. Want het zijn vaak alleenstaande moeders, denk ik. Klopt, ja. Jong? Ja. Heel jong? Ja, nog. ja, inderdaad. Ja. Jong is natuurlijk wel meestal, wenn ze kind kiest, maar heel jong ook. Heel jong, ja. Het is echt een optelsom van risicofactoren. Ja. Dat zijn de criteria waar ze bij voorzorg in ieder geval mee te maken hebben. En dat zijn inderdaad vaak jonge dames. Als er een partner in beeld is, wordt er ook erbij betrokken. Ja. Maar soms is dat ook niet het geval. Ja. En dan, dat is toch het wat de overheid dan toch belangrijk vindt om die ondersteuning te bieden. Ja. Ja. Ja, het begint, want Reiner zegt het terecht, de voorzorg en stevig ouderschap, dat zijn hele goede projecten in die fase, maar het begint al daarvoor. Kansrijke Start heeft onder andere ook nu niet zwanger. En dat is juist voor de mensen, vaak zijn het toch ook jonge mensen, die bijvoorbeeld wel een kinderwens hebben of juist met elkaar er niet uitkomen of de financiële middelen niet eens hebben om bijvoorbeeld, ik wil wel later zwanger worden, maar nu nog niet. Maar nu niet zwanger, praat met ze, maar die kunnen ook financiële voeden voor tegen anticonceptie. Dus je hebt zowel voor de zwangerschap doen binnen Kansrijke Start wat tijdens de zwangerschap. Nou goed, dan is onder andere Centering Zwangerschap een project wat we draaien. Dat doen de verloskundigen in 9 bijeenkomsten met zwangeren samen. Doen ze de medische controles die ze gewoon moeten hebben. Maar daarnaast gaan ze ook de gesprekken aan over wat gaat er dadelijk om afkomen in die zwangerschap, hoe gaat die bevalling. Maar ook daarna, wat gaat er dan gebeuren. Maar dan zie je dus ook dat zwangeren, en daar soms komen de partners dan mee, dat ze dan ook gesprekken over hebben. Thuis gaat het allemaal niet zo makkelijk. Dus uiteindelijk krijgen ze dan veel meer hulp dan als ze die individuele trajecten zouden lopen. En als ze eenmaal vader of moeder zijn geworden, dan hebben we ook binnen Kansrijke Start de knooppunten Kansrijke Start, zoals we dat noemen. Dat zijn alle vragen waar ouders mee zitten, waar ze tegenaan lopen. Dan gaat hier in Kerkrade doen we dat met die JGZ, dus jeugdgezondheidszorg, en het maatschappelijk werk. Samen met de ouders gaan ze kijken wat voor vraag heb je en wie hebben we daarvoor bij nodig. Dan gaan we samen kijken naar een oplossing. Ja. Dus dat zijn een aantal trajecten die we dus doen, waar het gewoon om gaat dat die kinderen ook echt die start kunnen maken. Want het maakt dus helaas wel uit waar je wieg staat. Ja, dat is zo. En we hadden nog gezegd, je kunt geen cijfers noemen, dat geeft maar wel verkeerde beelden en zo, maar ik denk wel dat ze kan zeggen dat het hard nodig is. Inderdaad, En kan ze nog het vertellen, misschien als afzuiging dan, van wat ze zeg maar bijzonder Schönvings aan het werk? Ik ben dus zelf voorzorgverpleegkundige. Ja. Dus stevig ouderschap is nu iets minder aan bod gekomen, maar dat is een steuntje in de rug. Ja, eigenlijk iedereen kan door voor een aanmerking komen. Ja. Maar binnen voorzorg, ik begeleid nu 5 moeders. Ja. En 1 moeder daarvan, die zat voorheen heel erg in de knel en daar speelde echt huiselijk geweld. En die moeder, die is nu 5 maanden geleden bevallen van een heel mooi meisje. En die is gestart met vrijwilligerswerk en die kreeg daar ook een kleine vergoeding voor. En dat werd misschien betaald werk. Dus die zie ik gewoon opbloeien. Die maakt zich weer op. Die voelt zich gehuurd. Geweldig, ja, dat is gewoon echt heel chic om te zien. Dus dat is veel voldoening. Ja, ja. Prachtig. Ja. Nou, een geweldig project. En het schöne aan dit programma is natuurlijk dat ook aan bod kunt. Of het nu de senioren ziet zo is, of de zwarte kater, maar dit soort belangrijke dingen ook, die hij in de gemeente Kerk gaat gebeuren. Bedankt voor het gesprek, hartstikke schön. Veel succes met het project. Joep Heus, Reiner Hettinga. Dankjewel.
We zijn aan de sluis gekomen van onze uitzending en dat doen we natuurlijk allemaal met een rondleiding door in de locatie waar we zijn. Dat wordt vanmiddag het activiteitencentrum Kerkrade, dat Han van der Vaker van je had. En bij mij dus is, en dan moet ik het juist zeggen, Ivana Tonen. Helemaal goed. Ja. Vertel eens, wat doe je hier? Nou, wat doe ik? Ja. Ik ben teamleider van AC Kerkrade onder andere. En daarnaast nog van AC Heerlen en AC Brunsum. En Zo, AC je hebt staat er 3 voor, onder je hoede. Ja, 3. Ja. AC staat voor activiteitencentrum. Ja. En nu hebben we hier de hele middag al zo'n prachtig kunstwerk liggen gemaakt met pailletjes, heb ik me laten vertellen. Ja. En wat is dat? Ja, dat is gemaakt door een cliënt van dit AC, van AC Kerkrade. En die is daar weken mee bezig geweest. En die wilde dat graag aan jullie schenken. Ja, geweldig. Geweldig. Ja. We kunnen niet zeggen wie het is, dat doen we ook niet. Maar het is echt heel indrukwekkend om te zien dat iemand dat dan maakt voor ons. En het verhuist naar de Kamer van de Wethouder, heb ik gehoord. Dus daar krijgt het ook nog een soort ereplaats. Een mooie dus, plek. Ja. Deze meneer heeft hersenletsel, niet aangeboren hersenletsel. Ja. Zoals je ziet, Beleef Kerkrade, dus het wordt ook erop getekend. En uiteindelijk worden dan de pailletjes met kleur, wordt het in een geheel gemaakt. Dus dat vraagt wel wat geduld. Ja, dat is heel mooi. Dus je gaat hem vast van ons de hartelijke groeten overbrengen. Zeker weten. Hartelijk bedanken. Ja, dat zal ik doen. En wat doen mensen hier? Hè? Want heel veel mensen, weet ik zeker, hier in Kerkrade, die rijden hier langs over deze weg. En Kasper Sprokelstraat. En vragen ze misschien af, wat is dat nu? Ja. We kennen de Hamborskeniek en we kennen het verzorgingshuis. Maar wat is dit? Ja, we zijn een activiteitencentrum gericht op mensen met niet aangeboren hersenletsel. Dus die hebben het later gekregen? Ja, na de geboorte. Ja, niet door een aangeboren. ongeluk of gewoon door ziekte? Juist, ja. En we hebben een tal van activiteiten wat we aanbieden. En daar zou ik je graag ook een rondleiding voor willen geven. Zodat je dan ziet wat we nou allemaal doen. Ja. Maar het verschilt van sport, bewegen, gezelschapsspelen, cognitieve training, gericht op behoud, maar ook weer op ontwikkeling. Diverse dingen. Veel vrijwilligers ook? Heel veel vrijwilligers, volgens mij een stuk of 30 wat we nu in dit centrum hebben. Dagelijks zijn er zeker wel 3-4 vrijwilligers bij betrokken. En ook daarin kijken we naar de interesse vanuit de vrijwilliger. En die matchen we dan weer met de interesses van de cliënten en het centrum. Ja. Nou, we gaan snel kijken, vind je niet? Ja, leuk. Doen we. Ja. Ivana, we zijn in een soort van gymzaal, denk ik, of niet? Ja, klopt. Heb je goed gezien. Ja. We staan in de gymzaal inderdaad van het ACK. De rode wand die daar staat, die staat er normaal niet. Want we hebben een 40-jarig bestaansfeest gehad. Verjaardag. Verjaardag, 40 jaar. Achter die rode wand heb je gewichten. Daar kunnen de cliënten in de rolstoel zittend aan de gewichten trekken, spieren stimuleren. Motomat, die kun je vanuit de rolstoel, dan kunnen ze toch wel zorgen dat ze... Zitten blijven in de rolstoel en toch dingen doen. Ja. Loopbandje, fietsen,
En hier worden ook balspellen gedaan en groepspellen. Dus het is hier altijd in beweging. Deze ruimte is in beweging, ja. Ja, nou ja, we zitten hier natuurlijk in de zaal waar met de handen wordt gewerkt. Hè? Absoluut. En je hebt zelf al een soort van... Roda JC, ja. Gemaakt door wc-rolletjes. Ja, en dat vraagt ook weer eeuwig geduld. Maar ja, goed, Roda is Kerkrade en we staan in Kerkrade, dus kan niet tuurlijk, dat vind ik ook, dat hoort erbij. Ja. Dat hoort erbij. En ja, hier gebeurt werk met de handen. Ik zag daarachter, daar staan echt zware machines ook. Daar wordt ook gewoon echt pittig werk gedaan nog. Ja, houtbewerking. Ja, tuinen, hè, heb tuinen, je ook nog. Ja, eigenlijk, noem het maar op. Zoveel. Ja, en probeer ook mensen aan te spreken, zeg maar, die dan dat vroeger deden of zo, of die dat nog deden toen ze gezond waren. Ja, daar houden we wel rekening mee. Dat proberen we. Hè. We zijn geen timmerman, laat ik dat vooropstellen, maar we kunnen wel de kwaliteit wat mensen voor de levensbreuk hadden zeker inzetten, vooral hier op dit vlak. Ja. Keramiek hebben we ook achter ons, dat wordt dan echt met de hand gemaakt, gebakken in de ovens en dan heb je een mooi porseleinen schaaltje. Hartstikke mooi. Ja. Ja, we hebben natuurlijk in de activiteitencentrum zit in Kerkrade. In de klankstad Kerkrade, dan huurt er natuurlijk ook bij de muziek. Toch? Ja, zeker weten. Ja. En muziek is natuurlijk een hele gezonde activiteit ook. Heel goed voor de hersenen. Ja, absoluut. De melodieën en de ritmes die spreken dan het brein weer aan, waardoor mensen mee kunnen bewegen, mee kunnen zingen. Dus het is echt een hele bijzondere activiteit. Voornamelijk mooi om te zien de verbondenheid die het met zich meebrengt. Het is echt, doordat je niet alleen muziek maakt dat je het samen doet. We hebben een eigen koor. Ook dat? Jazeker, een stuk of 15 cliënten denk ik. En dat die hadden nog kunnen optreden, maar ja, we doen dat liever niet vandaag. Hè? We laten liever niet de mensen in beeld. Nee, wegens privacy dat vinden is ze ook het... niet echt prettig vaak. Ja. Laten we dat inderdaad... maar je hebt gewoon een koor hier. Ja. En een band ook, of niet? Nou ja, geen band. Die hebben we wel voorheen gehad. Dan spreek ik over 1990 is een band ontstaan hier inderdaad. Maar nu hebben we een koor en dat wordt begeleid door Mark. En we hebben nog een begeleider die is heel erg goed in de muziek. En we hebben die samengevoegd. Ja. Dus muziek en creativiteit. Ja. En zo is er een expo ontstaan in het Hub in Kerkrade. Dus een tijdje geleden is dat geweest. En de schilderijen die gemaakt zijn, dat zijn de bedankjes die de cliënten hebben aangeboden aan de begeleiders. En dat is wat we hier zien? Dat is wat we hier zien, ja. Ja, en dat wordt meteen de sluis van de 28e uitzending alweer van Beleef Kerkrade televisie van het ACK in Kerkrade Activiteitencentrum Kerkrade. En van een keur aan gasten je had, waarmee voor denk ik wel een gevarieerd programma gaan kunnen maken, verstund aan de vooravond van het Sinterklaas, van Christmas, van een nieuwjaar. Dit wordt denk ik de laatste uitzending van dit jaar. In de Christvakantie dan krijg je een soort compilatie van de hoogtepunten. En dan zien we soms terug, dat kan u genoeg precies zeggen, op zondag de 4 februari. Dat is de weg voor carnaval, de zondag voor carnaval. En dan hoop ik gewoon te zien. Maar eerst natuurlijk, dit ziet in van de feestdagen en we wensen u gelukkige, gezonde, geweldige, gemütliche festdag en alvast een schöne begin voor 2024. Dat wordt voor de 21ste maal Beleef Kerkrade televisie.